Goedemorgen. Vanochtend had ik mijn toespraak doen hoe kon zombies laat niet kan staan hier in Zuid-Afrika. Omdat Zuid-Afrikaners is geaard, alles gewoon aan crisissen zoals beeldkar, misdaad en politieke chaos. Zo ik denk niet zombies zal een grote verandering wees voor Zuid-Afrika of wanneer hulle hier land nie. Ons is glad niet paniekerig of vreesbevangen of iets nie. Ons Zuid-Afrikaners is baie vreesloos. Ons is glad niet paniekerig nie. Ons maak plannen soos hulle sê, boer maak 'n plan en dit geld vir almal. Afrika het ook sy diversiteit en het ook vir baie vreeslose mense. Hulle is mense wat verskillende agtergronde het, so hulle is glad nie paniekerig of bang nie. Hulle achtergrond, hulle bring hulle wapens naar die strijd, hulle maak hulle eie gemaakte wapens, improviseren hulle wapens. Taxibestuurders reizen en pangas rond, oma's wat samen in een pantoffel rondloop. Die oma zal zombie platkap zo'n om 2 keer te denken of om hoog te knikken. So ik denk niet zombie staan de kans in Zuid-Afrika niet. Gemeenschappen is aan elkaar, hulle staan samen met elkaar, hulle is gereed voor enige gevecht, in enige gevaar, so. En hulle staan de kans niet. En gemeenschappen in Zuid-Afrika is ook baie vreselijk, zoals ik tevoren gesê het. Boop het ons landskap en ons kant, wat ook maakt dat ons die wedstrijd, ook in die wedstrijd, maar die gevecht gaan winnen in zombies. Volgende het ons innovatieve oorlevingsstrategie. Zuid-Afrikaners weten hoe om te overleven en hoe om te overleven met men. Maar koos wat daar is, zoals pap en zombies, dat zal niet snel wees niet. Zuid-Afrika overleven met wat daar is, hulle maak wat daar is. Improviseren, gereedschap en wapens, maak plannen wat beschikbaar is, zoals ik tevoren zei, een boer maakt een plan dat geldt weer voor ons allemaal. Bierdacht en loadshedding ervaren. Loadshedding heeft mensen al voorbeelden van gemaakt voor crisissen. Cumula's, dieven, beerdkracht, dagelijkse training, gewoond al aan donkerte, alarms en beerdkracht. Beerdkracht is s'nachts glad in die s'nachts wordt, dus ik denk niet zo'n bestaande kans in ons. Alles zal voorbij wees van die beeldkracht en alles. Diverse terreinen is baie moeilijk voor zombies. Van wildtuinen af, naar townships, naar woestijnen, bergen en zovoort. Ik denk zombies kan overleven in een wildtuin of in een township. Dat is waar hulle gaan gezaagd wordt in die townships, mensen. Gemeenschappen weten om zichzelf in die veld te redden. Dieren weten ook hoe hulle zelf in die veld te redden. Ik is niet zeker van zombies af niet. Humor en veerkrachtigheid. Zuid-Afrikaners maken ook in die zwakste tijden grapjes. Hulle laag soms voor wat hulle niet moet lachen. En dat is hier niet snaaksie. Humor helpt mensen om te focussen en bouwt mensen kalmte en focus bouwen hulle op. Een zombie-aanval zal eerst een meme worden voordat ernstig beginnen raken in Zuid-Afrika. Dat zal eerst op Facebook gepost worden of TikTok. Dat zal een TikTok-video gemaakt worden van hulle. In Zuid-Afrika is dat eigenlijk wilde leven tegen zombies. Dan gewoon net zombies in die Kruger Nationale Park. Denk je dat hulle zal overleven? Ik denk glad niet. Hulle zal niet.